is de oud-premier, of oud-bestuurder, oud-minister, eigenlijk de baas van Sint Maarten. We hebben ook gezien hoe dat ging. Een Nederlandse consultant, die namens een Nederlands bouwbedrijf de sleutels van Theo nam, van zijn auto, dikke pakken dollars in een envelop stopte, in een krant rolde, teruglegde in zijn auto en de sleutels weer aan Theo gaf. En dat schijnt bijna wekelijks te zijn gebeurd. Het geeft een beeld van hoe het bestuur was op Sint Maarten. En Theo is veroordeeld. Theo moet naar de gevangenis. Maar hij is nog steeds de baas. Hij is nog steeds feitelijk de regering van Sint Maarten. Waarmee we moeten gaan samenwerken. De mensen op Sint Maarten en Curaçao zijn getroffen. Hard getroffen. En ik vind het goed dat we tientallen, misschien honderden miljoenen gaan uitgeven om onze mensen, onze vrienden in het Koninkrijk te helpen. Maar ik zie ook dat hier in Nederland heel veel mensen, ook mijn achterban, getroffen is. Mensen die hun werk verliezen, hun inkomen verliezen, bang zijn voor wat de toekomst gaat geven, hulp nodig hebben. En dan moet ik tegen die mensen uitleggen dat we honderden miljoenen aan Aruba, Curaçao en Sint Maarten gaan geven. En dat wil ik doen. Dat wil ik doen voor het Koninkrijk. Ik wil hier staan voor het Koninkrijk en voor de solidariteit. Maar dat kan niet, voorzitter, als dat geld in de verkeerde zakken verdwijnt. En als we dat geld aan de regering van Sint Maarten geven, dan verdwijnt het in de verkeerde zakken. Op Curaçao zie ik een regering, in ieder geval een minister-president, die wel wil samenwerken met Nederland. Maar ik zie ook dat achter Ruggenaat andere machten en krachten actief zijn. De gokmafia, de financiële sector, de oude families die zich verrijken. Want het klopt, op Curaçao en Sint Maarten wordt een klein groepje rijk van de armoede. Zij profiteren van de armoede van de eigen bevolking. Dus ik vraag me af, hoe kunnen we samenwerken met een regering van Sint Maarten als daar machten en krachten achter zitten die dat niet willen? Ik steun de staatssecretaris in de eisen, die zijn heel logisch, namelijk dat de rijken op het eiland eindelijk een bijdrage gaan leveren. En die rijken zijn echt heel rijk, ook naar Nederlandse begrippen. En dat er inzicht komt in de financiën, waar gaat het geld naartoe? De overheids-NV's en al dat soort dingen. Dat zijn totaal logische eisen, hele normale eisen. En toch wordt er op de eilanden, op Sint Maarten, wordt dat als een indecent proposal gezien. En op Curaçao wordt gezegd, jullie nemen het eiland over. Het enige wat we doen, is vragen, eisen, dat het geld goed wordt besteed. Ik vraag aan de staatssecretaris, als Curaçao en Sint Maarten nee zeggen tegen de voorwaarden, hoe kunnen we de bevolking dan toch helpen? Hoe kunnen we om de regering heen de bevolking helpen? Kan dat? Hoe kunnen we dat doen? Ik vind ook, ik heb laatst in een tv-uitzending uitgelegd waarom ik vind dat we die eisen moeten stellen. En dat dat niet is omdat we de baas willen spelen op Curaçao en Sint Maarten en Aruba, maar omdat we de armen willen helpen. Ik heb de kijkers ook beloofd om die vraag ook aan de staatssecretaris voor te leggen. Een kijker vroeg mij, waarom wil Nederland zo graag de baas spelen? Ik heb gezegd dat ik die vraag ook door de staatssecretaris zal laten beantwoorden, hoe zijn gevoel daarin is. Als er geld heen gaat, straks, naar de eilanden, wij kunnen dat moeilijk controleren, de statenleden gaan het niet doen. Hoe kunnen we zeker weten dat die hele logische voorwaarden worden nageleefd? En welke rol is daar ook voor de media? Want ik zie dat de media ook onder druk staat. Ik heb hier uit mijn netwerk in ieder geval een brief van de regering van Curaçao aan de NOS met opmerkingen over Dick Draaier. Dat de klachten aan de baas van Dick Draaier over de kritische vragen die hij stelt aan de regering van Curaçao. En dat moet maar eens afgelopen zijn. En wat is de reden waarom de regering van Curaçao niet wil dat er kritische vragen worden gesteld? Mede om te voorkomen dat we wederom een stroom Tweede Kamervragen tegemoet kunnen zien. En dat is het probleem. Dat is het probleem. Hoe kunnen wij ervoor zorgen dat wij ons werk kunnen doen? Ik zou dan ook de staatssecretaris willen vragen. Ik vind de voorwaarden die hij stelt heel logisch.
Ik vind ook niet dat wij als Kamer nu allemaal moeten gaan hobbyen en zeggen, ja, maar het moet ook dit, het moet ook dat. De staatssecretaris heeft er goed over nagedacht. Maar één ding wil ik wel vragen. Kan de staatssecretaris toezeggen dat als er geld, die honderden miljoenen, naar Aruba, Curaçao en Sint Maarten gaan, dat we in ieder geval de eis stellen dat de vrije pers, de onafhankelijke journalisten op de eiland, gewoon hun werk kunnen doen en kritische vragen kunnen blijven stellen. Dank je, voorzitter. Dank u wel, meneer Van Raak.